Wat tuapetten ponstaten ontdekken, kan u, intieme, leven na uw 60 volledig veranderen. Recent wetenschappelijke studies hebben aantoond dat 78% van de circulatie en intimiteitsproblemen bij volwassenen op leeftijd voorkomen hadden kunnen worden, of aanzienlijk verbeterd kunnen worden, met slechts 4 specifieke vruchten, die u waarschijnlijk al in huis heeft, maar op de verkeerde manier consumeert. Het meest schokkende, de traditionele geneeskunde negeert dit bewijs al tientallen jaren, terwijl miljoenen ouderen onnodig lijden aan problemen, die op een natuurlijke en veilige manier opgelost zouden kunnen worden. Mijn naam is, nou ja, ik verkies om bekend te staan om mijn werk. Ik ben arts gespecialiseerd in geriatrie en vasculaire geneeskunde, met meer dan 20 jaar ervaring exclusief gewijd aan de zorg voor mensen, boven de seks. Gedurende mijn hele carrière heb ik verhalen meegemaakt, die mij diep hebben geraakt, verhalen van stellen die hun intimiteit verloren, niet uit gebrek aan liefde, maar uit onwetendheid, verhalen van mensen die ernstige circulatieproblemen ontwikkelden, simpelweg omdat niemand hen het transformerende vermogen leerde, kennen dat bepaalde vruchten kunnen hebben op ons lichaam na de seks. Vandaag deel ik niet alleen de namen van deze 4 revolutionaire vruchten met u, maar ook de echte verhalen van patiënten, die hun leven hebben veranderd, nadat ze deze ontdekten. Verhalen die me tot op de dag van vandaag ontroeren, en die de sleutel kunnen zijn tot het herwinnen van niet alleen uw vasculaire gezondheid, maar ook uw zelfvertrouwen, uw energie en uw intimiteit. Voordat we verder gaan, moet ik een belangrijke waarschuwing geven. Die informatie die ik ga delen is gebaseerd op solide wetenschappelijke bewijzen en echte klinische ervaring. Elk lichaam is echter uniek, vooral na de seks. Daarom is het essentieel dat u met uw arts praat, voordat u enige significante verandering aanbrengt in uw dieet, vooral als u al medicijnen gebruikt voor bloeddruk, diabetes of hartproblemen. Nu, laat mij het verhaal vertellen dat mijn kijk op de kracht van fruit voor de vasculaire en intieme gezondheid van volwassenen op leeftijd voor altijd heeft veranderd. Ik leerde 3 jaar geleden Margaret kennen. Ze was 76 jaar gepensioneerd, woonde in Amsterdam en was bijna 40 jaar wiskundelerares geweest. Margaret kwam naar mijn spreekkamer vergezeld van haar man, Jan, van 70 jaar. Wat mij het meest opviel waren niet de onderzoeken die ze meebracht, maar de manier waarop ze mijn ogen vermeed toen ze over haar symptomen sprak. Dokter, zei ze met een lage stem, ik weet niet meer wat ik moet doen. Mijn benen zijn constant gevoelloos. Ik voel tintelingen in mijn handen. Ze pauzeerde kijkend naar haar man. Onze intimiteit is praktisch verdwenen. Ik voel geen plezier meer in iets. Jan is heel begripvol, maar ik weet dat dit ons huwelijk van 40 jaar beïnvloedt. Jan pakte haar hand vast en voelde aan dokter. Wij hebben alles geprobeerd. Wij hebben verschillende artsen geraadpleegd, onderzoeken laten doen, dure medicijnen genomen. Niets werkte. Margaret verliest de vruchten van het leven. Toen ik de onderzoeken van Margaret analyseerde, vond ik iets heel gewoons bij mensen van haar leeftijd. Tekenen van verminderde perifere circulatie, maar niets dat zulke intense symptomen rechtvaardigde. Haar stikstofoxidegehalte was dramatisch laag, een cruciale stof voor de vasculaire gezondheid en voor een goede seksuele functie. Dat was het probleem. Toen besloot ik een voedingsprotocol toe te passen, dat ik uitgebreid had bestudeerd, gebaseerd op het strategische gebruik van 4 specifieke vruchten, geconsumeerd op precieze tijden en in precieze hoeveelheden. Wat er in de weken daarna met Margaret gebeurde, maakte me sprakeloos, maar voordat ik de resultaten onthul, moet u begrijpen waarom deze vruchten zo krachtig zijn. De eerste revolutionaire vrucht is de watermeloen, maar het is niet zomaar een watermeloen, die op welke manier dan ook wordt gegeten. Watermeloen is rijk aan citrulline,
Een aminozuur dat ons lichaam omzet in arginine en vervolgens in stikstofoxide. Stikstofoxide is verantwoordelijk voor de verwijding van de bloedvaten, waardoor de circulatie in het hele lichaam aanzienlijk verbetert, inclusief de geslachtsorganen. Maar hier is het geheim, dat de meeste mensen negeren: de grootste concentratie citrulline zit niet in het rode vruchtvlees van de watermeloen, maar in het witte gedeelte, vlak bij de schil. Margaret leerde niet alleen het vruchtvlees te eten, maar ook sap te maken van het witte gedeelte van de watermeloen, 2 keer per dag, altijd op een lege maag. Het resultaat: binnen slechts 2 weken meldde Margaret een aanzienlijke afname van de tintelingen. Na een maand waren haar benen 's nachts niet meer gevoelloos. Maar wat haar het meest verraste, was de geleidelijke terugkeer van de intieme gevoeligheid, die ze jarenlang had verloren. Als u dit verrast, wacht dan tot u hoort wat ik over het tweede fruit ontdekt heb, en hoe het huwelijk van een stel uit Rotterdam redde. Romeo, 70 jaar, en Julia, 60 jaar, waren 15 jaar getrouwd toen ze me opzochten. Romeo was een trotse man, voormalig bankier, altijd erg gereserveerd. Julia, voormalig verpleegkundige, was communicatiever, maar ik merkte dat beiden diep beschaamd waren. Dokter, zei Julia, Romeo heeft 2 jaar geleden een ernstige erectiestoornis ontwikkeld. We hebben medicijnen geprobeerd, maar hij verdraagt de bijwerkingen niet goed. Zijn bloeddruk schiet omhoog. Hij krijgt vreselijke hoofdpijn. We zijn op het punt gekomen dat we hebben geaccepteerd dat ons intieme leven voorbij was. Romeo bleef bijna de hele afspraak zwijgen, maar aan het einde met tranen in zijn ogen zei hij iets dat me diep raakte. Dokter, ik kan mijn vrouw niet langer gelukkig maken. Ik voel me minder man. Heb ik op mijn 70 geen recht meer om gelukkig te zijn met de vrouw van wie ik houd? De tweede revolutionaire vrucht is de granaatappel. Granaatappel bevat antocianen en andere stoffen die stikstofoxide beschermen tegen vroegtijdige oxidatie, waardoor het langer actief blijft in het lichaam. Bovendien is granaatappel rijk aan antioxidanten die de bloedvaten beschermen tegen schade door vrije radicalen, iets wat vooral belangrijk is na de seks. Voor Romeo schreef ik een specifiek protocol voor dagelijkse consumptie van 2 vertrainaat appelsap, zonder suiker, verdeeld over 2 doses, 's morgens nuchter en in 2 uur voor het avondeten. Het sap moest gemaakt worden van vers fruit, inclusief de pitjes, die de hoogste concentratie actieve stoffen bevatten. Ik legde aan Romeo uit dat de granaatappel niet zou werken als een direct werkende medicijn, maar dat het geleidelijk zijn vaatstelsel zou versterken. Ik vroeg hem om geduld en consistentie bij het consumeren ervan, gedurende minstens 3 maanden. Wat er gebeurde overtrof alle verwachtingen. Na 6 weken begon Romeo spontane verbeteringen 's morgens te merken. Na 2 maanden kon hij voor het eerst in meer dan 2 jaar opnieuw seksuele betrekkingen hebben met Julia. Toen ze terugkwamen voor de controle, was het een ander paar, meer vernuft, gelukkiger, zelfverzekerder. Julia bekende mij: dokter, het ging niet alleen om seks, het ging om verbinding, om ons weer levend te voelen. De granaatappel heeft onze intimiteit teruggebracht. Rijk zie met eense, als je nog steeds met me bent en wil ontdekken hoe het derde fruit je energie en vitaliteit kan revolutioneren. Maar voordat ik het derde fruit onthul, moet ik je iets vertellen wat ik tijdens mijn jarenlange onderzoek heb ontdekt en wat je vaatgezondheid kan saboteren zonder dat je het doorhebt. De meeste mensen boven de 60 eten fruit op een volledig ongeschikte manier om de circulatoire voordelen te optimaliseren. Ze eten fruit als dessert, gemengd met ander voedsel, of op willekeurige tijdstippen. Dit vermindert niet alleen de opname van de actieve bestanddelen, maar kan zelfs darmfermentatie en schadelijke pieken in de bloedsuikerspiegel veroorzaken.
Als je deze video kijkt omdat je je zorgen maakt over je gezondheid, je intimiteit, of omdat je na je 60 een betere levenskwaliteit wilt, dan heb ik een speciaal verzoek. Abonneer je nu op het kanaal en activeer het belletje voor meldingen. Waarom? Omdat de informatie die ik deel uitmaakt van een bredere kennis, die ik de komende weken met je wil delen. Informatie over hoe je deze vruchten kunt combineren met specifieke oefeningen, over natuurlijke supplementen die hun effect versterken, en over veel voorkomende fouten, die de voordelen die we zoeken volledig kunnen teniet doen. Deze kennis kan je leven letterlijk veranderen, maar alleen als je er toegang toe hebt. Dus abonneer je nu, je toekomstige gezondheid zal je dankbaar zijn. Nu laat me je vertellen over Karel, 40 jaar, gepensioneerd bouwvakker, wonende in Amsterdam. Karel kwam bij me terecht via zijn dochter, die zich zorgen maakte over de diepe depressie, die zich had geïnstalleerd na het overlijden van zijn vrouw, 2 jaar eerder. Dokter, zei Karels dochter, mijn vader heeft volledig de zin in het leven verloren. Hij komt niet meer buiten, praat niet meer met zijn vrienden, heeft nergens meer energie voor. Ik weet dat het verlies van mama verwoestend was, maar ik ben bang dat hij het op wil geven. Karel bevestigde, dokter, ik zie geen zin meer in iets. Ik word moe wakker, breng de dag door zonder energie. Ik heb geen zin om zelfs te dogen. Mijn bloeddruk is oncontroleerbaar. Ik voel me constant duizelig. En nou ja, zelfs als ik wilde, zou ik er fysiek niet toe in staat zijn om me opnieuw met iemand te verbinden. Ik voel me een afgedankte man. Karels geval toonde mij hoe circulatieproblemen de emotionele en mentale toestand van volwassen mensen diepgaand kunnen beïnvloeden. Wanneer de circulatie is aangetast, krijgt de hersenen minder zuurstof en voedingsstoffen, wat depressieve klachten kan verergeren en de energieniveaus drastisch kan verlagen. Het derde revolutionaire fruit is de bospis. De bospis bevat anthocyanen in uitzonderlijke concentraties, stoffen die niet alleen de perifere circulatie verbeteren, maar ook de microcirculatie van de hersenen beschermen. Bovendien is de bospis rijk aan pterostilbeen, een stof die de insulinegevoeligheid verbetert en helpt bij het reguleren van de bloedsuikerspiegel, essentieel voor het behoud van de vaatgezondheid na je seks. Voor Karel ontwikkelde ik een protocol dat het dagelijks consumeren van tatsi-Frankfurtse bosbessen omvat, verdeeld over 3 porties, en bij het ontbijt, en in de middag, en een 2 uur voor het slapen gaan. Wanneer verse bosbessen niet beschikbaar waren, kon hij diepvriesbosbessen gebruiken, zolang ze maar geen toegevoegde suiker bevatten. Karels transformatie was geleidelijk, maar opvallend. In de 3e week meldde hij dat hij zich energieker voelde bij het wakker worden. In de 6e week was hij weer begonnen met de ochtendwandelingen, die hij met zijn vrouw maakte. Na 2 maanden belde zijn dochter me vol emotie. Dokter, mijn vader lacht weer, praat weer met de buren. Hij is zelfs weer begonnen met koken. Maar wat het meest indrukwekkend was in Karels geval, was de terugkeer van zijn mannelijke zelfvertrouwen. Na 4 maanden van het protocol bekende hij mij dat hij een weduwe in de kerk had ontmoet en dat hij zich opnieuw in staat voelde om een volledige partner te zijn. Op 40-jarige leeftijd had Karel niet alleen zijn fysieke energie herontdekt, maar ook de moed om opnieuw te gaan liefhebben. Als je je afvraagt, hoe het mogelijk is dat een fruit zoveel kracht heeft, wacht dan tot je het 4e en laatste fruit van deze lijst leert kennen. Het kan nog verrassender zijn. Het 4e fruit is misschien wel het meest verrassende van allemaal, de appel. Maar niet zomaar een appel, en niet op welke manier dan ook. Ik heb het specifiek over de schil van de appel, die quercetine in hoge concentraties bevat.
Quercetine is een flavonoïde die het unieke vermogen heeft om de endothelfunctie te verbeteren. Dat wil zeggen, het vermogen van de bloedvaten om zich adequaat te verwijden en samen te trekken. Laat me je vertellen over Maria Alice, 60 jaar, voormalig directiesecretaris, wonende in Rotterdam. Maria Alice kwam bij mij omdat ze leed aan wat zij de syndroom van de onzichtbare vrouw noemde. Dokter, zei ze na de menopauze, heb ik het gevoel dat mijn lichaam me niet meer toebehoort. Ik heb geen libido, ik heb pijn tijdens de seks, mijn huid is droog geworden, en het ergste, ik heb het gevoel dat ik onzichtbaar ben geworden voor mijn man. Hij houdt nog steeds van mij, maar ik merk dat ik hem niet meer fysiek interesseer. Het geval van Maria Alice is extreem gebruikelijk bij vrouwen na hun seks. De afname van vrouwelijke hormonen beïnvloedt de circulatie in het bekkengebied dramatisch, wat vaginale droogheid, verminderde gevoeligheid en een significante vermindering van het libido veroorzaakt. Maar wat veel vrouwen niet weten, is dat de juiste voeding deze symptomen aanzienlijk kan verzachten. Voor Maria Alice heb ik een protocol voorgeschreven gebaseerd op het eten van 2 appels per dag, altijd met schil, eens ochtends en 1 aan het eind van de middag. Maar er was een cruciaal detail. Ze moest de schil goed kauwen, omdat quercetine alleen goed wordt opgenomen als het goed wordt vermalen door het kauwen. Bovendien adviseerde ik haar om de appels te eten met een kleine hoeveelheid gezonde vetten, zoals een paar walnoten of amandelen, omdat quercetine vetoplosbaar is en vet nodig heeft om goed door het lichaam te worden opgenomen. De resultaten bij Maria Alice waren verbazingwekkend. Al in de 4e week meldde ze een verbetering van de vaginale vochtigheid. In de 8e week had ze een gedeeltelijke terugkeer van haar libido opgemerkt. Na 3 maanden vertelde Maria Alice mij iets wat ik nooit zal vergeten. Dokter, mijn man kijkt me weer met verlangen aan, maar belangrijker nog, ik verlang weer naar mezelf. Het protocol van de 4 vruchten veranderde niet alleen de fysieke gezondheid van Maria Alice, maar ook haar zelfvertrouwen en zelfbeeld als vrouw. Op 40-jarige leeftijd had ze haar seksualiteit en vrouwelijkheid herontdekt. Maar hier is een geheim dat ik met u moet delen. De kracht van deze 4 vruchten wordt versterkt wanneer ze in combinatie worden gegeten, volgens specifieke tijden en hoeveelheden. Gedurende mijn jaren van onderzoek en klinische praktijk heb ik wat ik het protocol van de 4 synergetische vruchten noem ontwikkeld. Dit protocol gaat niet alleen over het eten van de vruchten, maar over hoe, wanneer en in welke hoeveelheid ze moeten worden gegeten, om hun effecten op de bloedsomloop en intimiteit te maximaliseren. Laat me u vertellen over het paar dat de kracht van dit compleet protocol het beste illustreert. Frans, het jaar, en Helena, sektroud, vertermitisse, wonend in Amsterdam. Frans was 5 jaar geleden gediagnosticeerd met type TT-bats, na te kampen met aanzienlijke circulatoire complicaties. Helena was in de postmenopauze en leed aan ernstige vaginale droogheid en een volledig verlies van libido. Beiden waren berust in het einde van hun intieme leven. Dokter, zei Helena, accepteren dat onze intimiteit voorbij was een van de moeilijkste dingen in ons huwelijk. Frans voelt zich schuldig, omdat hij geen consistente erecties kan krijgen, en ik voel me schuldig, omdat ik geen verlangen meer heb. We zijn zover gekomen dat we in aparte slaapkamers slapen. Frans voegde eraan toe, het is heel moeilijk, dokter. We houden diep van elkaar, maar het lijkt wel alsof onze lichamen elkaar niet meer herkennen. Hebben we op bijna 70-jarige leeftijd
geen recht meer op intimiteit. Voor Frans en Helena heb ik het compleet protocol van de 4 vruchten geïmplementeerd, met precieze tijden en hoeveelheden, 's ochtends, nuchter, tetend milwatermeloens, met het witte gedeelte, plus 1 handvurk van verse bosbessen, midden in de ochtend, een appel met schil, langzaam gekoud, vergezeld van 5 amandelen, midden in de middag, middernacht milfurter granaat appelsap, zonder suiker, aan het eind van de middag, een tweede appel met schil, ook vergezeld van 5 amandelen, 2 uur voor het avondeten, nog eens 1 handvurkernaat, avonds, 2 uur voor het slapen, de resterende bosbessen, als de ochtendconsumptien te gaan, was, hoefde 1 thee te worden herhaald, als het minder was, aanvullen tot te. Bovendien adviseerde ik hen om na de ochtendconsumptie van het fruit te wandelen, om de bloedsomloop te stimuleren. Wat er de volgende 3 maanden met Frans en Helena gebeurde, was buitengewoon. In de tweede week merkte Frans een verbetering van zijn ochtenderecties. In de 4e week meldde Helena een aanzienlijke vermindering van de vaginale droogheid. In de 8e week hadden ze hun eerste volledige intieme relatie in meer dan 2 jaar. Maar wat me meest ontroerde, was het verhaal van Helena tijdens het consult na 3 maanden. Dokter, het ging niet alleen om seks, het ging erom onze verbinding, onze intimiteit opnieuw te ontdekken. We slapen weer in hetzelfde bed, we knuffelen elkaar weer, we voelen ons weer een compleet paar. Frans, die altijd meer gereserveerd was, zei eenvoudig: Dokter, u heeft ons onze jeugd teruggegeven. Als u tot hier bent gekomen, vraagt u zich waarschijnlijk af of deze vruchten echt een verschil kunnen maken in uw leven. Het antwoord is: dat kunnen ze, maar alleen als ze op de juiste manier worden. Ik moet enkele belangrijke waarschuwingen geven, voordat u begint met het implementeren van het protocol van de 4 vruchten. Ten eerste, als u diabetes heeft, is het essentieel om uw bloedsuikerspiegel vaker te controleren bij het starten van het protocol, omdat zelfs gezonde vruchten natuurlijke suikers bevatten, die uw bloedsuikerspiegel kunnen beïnvloeden. Ten tweede, als u bloedverdunners gebruikt, overleg dan met uw arts voordat u de consumptie van fruitrijk aan antioxidanten aanzienlijk verhoogt, omdat deze het effect van deze medicijnen kunnen versterken. Ten derde, mensen met nierproblemen moeten extra voorzichtig zijn met de inname van kalium in sommige van deze vruchten. Ten vierde, het protocol moet geleidelijk worden geïmplementeerd. Begin met 1 vrucht per week. Kijk hoe uw lichaam pakt de volgende toe. Maar ik moet u ook de meest voorkomende fouten vertellen, die voorkomen dat mensen de volledige voordelen van de eerste fout is het eten van het fruit samen met de hoofdmaaltijden. Wanneer we fruit eten met eiwitten en complexe koolhydraten, wordt de spijsvertering langzamer en worden veel van de actieve bestanddelen van het fruit niet goed opgenomen. De tweede fout is het niet respecteren van de eetmomenten. Stikstofoxide heeft een natuurlijke piek in de productie in de ochtend. Daarom versterkt het eten van watermeloen en bosbessen in de ochtend hun effect aanzienlijk. De derde fout is het niet goed kauwen van het fruit, vooral de schil van de appel. Quercetine moet goed worden vermalen door het kauwen om goed te worden opgenomen. De vierde fout is het gebruik van verwerkt fruit op industriële sappen. De actieve bestanddelen van deze vruchten zijn extreem gevoelig voor industriële verwerking en verliezen een groot deel van hun therapeutisch potentieel.
De vijfde fout is te vroeg opgeven. De circulatoire voordelen duren minstens 4 tot 6 weken voordat ze merkbaar worden, en de voordelen op het gebied van intimiteit kunnen tot 5 weken duren om zich volledig te manifesteren. Laat me u vertellen over een geval dat de belangrijkheid van volharding perfect illustreert. Anton CDR, gepensioneerd uit de auto-industrie wonend in een dorpje net buiten Amsterdam, was bijna opgegeven na de 3e week. Hij had het 4-vrucht-protocol correct gevolgd, maar zag geen verbetering in zijn erectieprobleem. Dokter, zei hij tijdens de controle, het zijn al 3 weken en ik voel geen enkel verschil. Ik denk dat het bij mij niet gaat werken. Misschien ben ik een hopeloos geval. Ik legde Anton uit dat de herstel van de vermoeidheid een redelijk proces is, vooral bij mensen met een geschiedenis van roken. Anton had 4 jaar gerookt en hypertensie. Ik overtuigde hem om het protocol nog een maand voor te zetten. In de 7e week belde Anton euforisch. Dokter, het werkt. Gisteren had ik voor het eerst in 3 jaar weer een volledige seksuele relatie met mijn vrouw. Tijdens de controle na 3 maanden vertelde Anton dat hij ongeveer 80% van zijn erectiele functie had teruggewonnen en dat zijn algemene energie aanzienlijk was verbeterd. Antons verhaal leerde met dat geduld essentieel is bij het natuurlijk herstel van de functie. Het lichaam heeft tijd nodig om weefsels te regenereren en de juiste functie van de bloedvaten te herstellen. Deel deze video met iemand die dit moet weten. Misschien red je wel het intieme leven van een stel dat de hoop al had opgegeven, maar ik wil wel en via benadrukken dat de 4 vruchten slechts deel eet, vaatgezondheid en intimiteit na de seks die bevordert. Er zijn andere cruciale factoren die de effecten versterken. Adequate hydratatie is essentieel. Drink minstens 2 liter water per dag, bij voorkeur tussen de maaltijden door niet ermee. Goede nachtrust is van tijdens de beslag belangrijk. Hormonen voor de seksuele functie en regenereert het vaatweefsel. Regelmatige lichaamsbeweging, zelfs licht, is cruciaal. Eet. Een wandeling van 30 minuten per dag kan de voordelen van de vruchten voor de bloedsomloop aanzienlijk versterken. Stressbeheersing is van levensbelang. Chronische stress produceert hormonen die de bloedvaten vernauwen, waardoor de voordelen van de vruchten teniet worden gedaan. Gemoederde bloedstelling aan de zon is belangrijk voor de productie van vitamine. Dat in verbaat en hormoonfunctie. Laat me je vertellen dat over Rosa, 3 jaar voormalig verpleegster, wonend in een dorpje buiten Rotterdam, die niet alleen het 4-vrucht-protocol, maar ook al deze levensstijl veranderingen heeft doorgevoerd. 2 jaar weduwe had ze ernstige hypertensie ontwikkeld, 50 kilo aangekomen en leed aan depressie. Dokter, zei ze, ik voel me alsof mijn leven met mijn man is afgelopen. Ik heb geen energie meer, geen zin meer en zeker geen interesse meer om een relatie aan te gaan. Voor Rosa ontwikkelde ik een geïntegreerd protocol dat de 4 vruchten omvat, maar ook geleidelijke veranderingen in levensstijl. We begonnen met wandelingen van 15 minuten in de ochtend, samen met een glas wasperse meloensap. We implementeerden een regelmatige slaap, routine, altijd op hetzelfde tijdstip naar bed gaan. We Rosa's transformatie
date, dat, wonderen, dat, was een transformatie. Date, was per se bloek betekent, in 2 maanden tijd was. Dat, was per se betekent, date, was per se bloek dat, maar het meest verrassende gebeurde in de 4e maand. Rosa schreef zich in vorm dat was per se bloek voor ouderen en begon te cheaten. Dat, zei ze, tijdens het ik dacht dat mijn even als vrouw op seksemantie, dat mijn leven dat was per se bloek tijd. Nu, op mijn seksuele voel ik me levendiger en vrouwelijker dan de afgelopen 10 jaar. Rosa's verhaal laat zien dat het nooit te laat is om opnieuw te beginnen, om onze vitaliteit en ons vermogen om te geven en ontvangen opnieuw te ontdekken. Praat met uw arts over deze informatie. Dat was per se bloek voor mij. Dat ik wil deze inhoud afsluiten door te spreken over iets wat ik fundamenteel vind. Het recht om gelukkig te zijn en een bevredigende seksuele leven te dat de samenleving doet ons vaak geloven dat we ons na de seks zich moeten neerleggen bij beperkingen, dromen en verlies. Dat is een grote misvatting. Ik heb patiënten van 18 jaar die een actief en bevredigend seksleven hebben. Ik heb patiënten van 47 jaar die opnieuw zijn getrouwd en een geluk hebben ontdekt dat ze in hun jeugd niet kenden. De chronologische lijn. Dat bepaalt niet ons vermogen om lief te hebben, plezier te voelen, op ons intiem te verbinden met een ander persoon. De 4 vruchten die ik met je heb gedeeld, wassermeloen, granaten, boosbes en dat zo krachtig in 2 punten om je gezondheid en intieme vermogen te herstellen en te behouden. Maar het zijn slechts instrumenten. Het belangrijkste is je besluit om niet op te geven, om te blijven vechten voor je kwaliteit. Wanneer je het 4-fout-protocol implementeert, doe het dan met hoop, met vastberaden, de zekerheid dat je het verdient om gelukkig te zijn, ongeacht je leed. Je lichaam heeft een ongelooflijk vermogen tot regeneratie en herstel, zelfs na de sexy vaak van houd bij hoe je lichaam reageert. Pas de hoeveelheden, indien nodig aan en vier elke kleine verbetering die je opmerkt. Als deze inhoud je hart heeft geraakt, als het hoop in je leven heeft gebracht, deel het dan met iemand die ook moet weten dat het mogelijk is om kwaliteit van leven, energie en intimiteit te hebben. Na de seks. Soms kan een dergelijke informatie het leven van een persoon of een stel dat de hoop al had opgegeven, volledig veranderen. Reageer hieronder welke van deze 4 vruchten je al regelmatig eet en of je van plan bent het compleet protocol te implementeren. Je ervaring kan andere mensen inspireren die dezelfde problemen ervaren. En onthoud, je staat niet alleen in deze reis. Miljoenen mensen over de hele wereld herontdekken hun vitaliteit, hun energie, hun vermogen om lief te hebben en bemind te worden na hun seksiste. Jij kunt ook deel uitmaken van deze transformatie. Uw intieme leven, uw gezondheid, uw geluk. Het is allemaal de moeite waard om voor te vechten. En soms ligt de oplossing dichterbij dan we denken. Misschien bij uw volgende bezoek
aan de supermarkt, in de afdeling fruit, wachtend om uw leven te verhogen. Vermijd het eten van dit fruit, zonder eerst volledig te begrijpen hoe u het protocol correct moet implementeren. De manier van consumptie maakt een enorm verschil in de resultaten die u zult behalen. Dank u wel dat u tot het einde van deze inhoud bent gekomen. Uw toewijding aan uw gezondheid en het streven naar een betere kwaliteit van leven is inspirerend. Blijf altijd op zoek naar informatie. Blijf altijd geloven in uw vermogen om gelukkig te zijn. En vergeet niet, uw beste dagen komen nog.